kilo spijkers, honderden pallets, liters limonade, pannenkoeken, pleisters, vrijwilligers en tientallen kinderen sluit ook dit jaar de vakantie weer af met het jaarlijkse Huttendorp in Andijk. We hebben dit jaar bijna 160 verschillende vrijwilligers. Vandaag 117 en morgen 117. En dan gisteren hadden we er bijna 50 en zaterdagochtend 60 en zaterdagmiddag 60. En dan met al deze mensen zetten we een geweldig Huttendorp neer. En dat werd het ook. Waar je ook keek op het Huttendorp, overal werd getimmerd, gezaagd, gesloopt. Maar vooral heel veel plezier gemaakt. Hoeveel kinderen denken jullie dat er hier zijn? 300. Zoiets had ik ook begrepen. Hey, en hoe lang zijn jullie al aan het timmeren? Best wel lang. Nou, niet heel lang. Een paar uur. Alleen het gaat wel heel snel. Ja. En hoe leuk is het? Leuk. Ja, hartstikke leuk, ja. Even, wie kan er wat vertellen over het weer? Het was wel regen. Ja, het was een heel klein beetje. Het miserde. Ja, gisteren regende het wel heel hard, alleen vandaag in de ochtend was het een beetje aan het miseren en nu is het weer, nu zijn de zon alweer. Ja. Ik heet Imke. Daphne. En dit is een begeleidster? Ja, dat klopt. Ik ben Lissy. Nou, vind ik het heel leuk, want het heet hutten bouwen. Ja. Maar jullie zitten op een... stoel. Mooi stoel. Ja. Nee, in de avond dan, zijn er vrijwilligers hier nog, blijven hier. En dan gaan wij met z'n allen maken zulke stoelen, waardoor wij ook een zitplek hebben. Want ja, we hebben niet zomaar mooie luxe stoelen hier al, dus dat doen we het zo. Deze pannenkoeken zijn voor allemaal hele lieve, hardwerkende kindertjes. Die vandaag allemaal hutten aan het bouwen zijn. En rond een uur of drie krijgen ze een extraatje en dat is de pannenkoek. Dus ze hebben een broodje en dan later doen we nog een pannenkoekje, gezellig. Dus het zweet staat op onze rug, hè? Dat snap je wel.